Kom maar, dit is ook uit. Daar binnen. Daar binnen. Een shot net jongens meestal, maar de Lamborghinis. Hoe is die? Zo. Daar gaat hij. Hoe denk je ze? Ja. Dat is kraas. Ze kennen het kraas daar. God vergeef ik, maar het is kraas daar. Ze kennen het kraas. Geweldig. Ik kan wel Lambo's behoren net. Kom jongens, ga die jas nog in. Of in Lambo's. Bliksem. In limbo, of in Lambo. Ja, de door zie je me, hè? Goh, gaas erachter, hoor, joh. Ik ben Lambo's. Ik ben Lambo's. Achter de Lambo's, jongen. Ik kan niks meer verder. Kom maar. Achter de Lambo's, jongen. Ik ben net de Frans te gaan. Lambo's. Yes, er wel. No. Kom maar. Hop. Ah, man. Zit zo natuurlijk niet op. Ik denk dat ik er nog snel achterom in die Lambo's, dan kom ik misschien wat zin op het kruis. Nou, misschien steeds direct wel, hè? Te wachten op me. Ah, eindelijk. Jongen. Grunje. Grunje. Lambo's. Nou, ik deed het net. Ook heel goed rennen kennen. 7 miles laarzen. Ik ga wel eerst noemen, maar geen 7 miles laarzen. Nou, leuk dat je me showen naar deze video. Ik heb in één keer een paar Lambo's hier op het Zuiderplein. 2 achter elkaar. Ik denk, daar heb ik achterom. Maar ja, ze reden hier dus naar de Skroons daar. Maar dit was trouwens ook al de 2e keer trouwens dat ze de daar reden, zei ik wel. Misschien ben je Lamborghini-rieders actief. Maar zal ik het nou beschenken? Nee. Misschien ben meer mensen die deze jongen hebben Skroons. Niet getuige geweest binnen van deze Lamborghini. Sorry? Shit. Hi jongens, heb ik een paar Lamborghini's jongen net? Met z'n drieën. Heb ik een paar Lamborghini's jongen net? Oh. Nou, ik weet net. Of ze ben ik gewoon zo van onder de indruk dat ze niks met waar te zeggen, of ze gaan gewoon net praten. Ja, ze komen wel praten, maar net zo mee. Klein zien. Hoi mevrouw, heb je ook een Lamborghini's jongen net? Nee. Nee, jongen net? Oh. Hallo meneer, heb je een Lamborghini's ik jongen die je daar rijden? Hebben ze jongen? 2 stuks. Ben je hier stoppen of ben je er al in? Rechtdoor, ja rechtdoor. Denk je ook dat ik ze berinnen ken of net? Nee, hè? Heb je de Lamborghini's ik jongen meneer? Heb je de Lamborghini's ik jongen? Het was hele raceauto's die kwamen hier daar. Oh ja, nee, ik heb hem niet gezien. Nee hè? Wil je het? Ja, hoi. Hoi. Ja, misschien jij, zeg jij dan uit deze jongen. Nou, ze ben verdwenen. Nee, helaas. Maar ja, rug terug, zei die meneer. Hè? Dus rug terug. Rug terug, maar. Hallo meneer, heb je ook 2 Lamborghini's jongen net? Ja, Ja, heb je ze jongen? ja, mooi. Ja, vond je het mooi? Kapot mooi, wel die eerste. Ja, hè? Die Waar ben je heen gegaan? Zijn die kan wel. Die kant? Ja. Maar die kant? Ja, ik weet niet, ja, ze zullen voetballen. Lang geleden. Lang geleden? Lang, zeg maar half uur zo'n beetje. Hoeveel? Half uur tot een minuut. 5 minuten? Half uurtje tot een minuut. Oh. Huh? Half uurtje tot een minuut geleden. Oh, ik dacht dat het voor kwart weer. Ik had het niet kijken. Als je was meer van de 2 keer bezig, dan wel daar Nee, in. nee, ik heb ze toen net laatst keer gezien. Hey. Maar het was helemaal half uurtje geleden. Oké, nou dan ga je verder. Oké, Nou, later. Ja, later. Later. Hoeveel R'en zit er in later?
Ik begin een beetje verkouden te worden. Een stagiair bezig op het werk, Freek, nou die zie ik de kuchel in hij. Ik denk dat ik een beetje ziek van me ben. Dat is een beetje, als de stagiair had ik er dat oerlijk de schuld van. Zag je dat nog een keer? Hè? Dus, goeie. Uit Lamborghinis, ik zie hem. Net, de andere kant uit. Hoor kant uit? Ja. Oh, ik denk die kant uit. Ja. Of die kant uit? Ja. Hij is aan zijn ogen geopereerd, hij ziet alles die kant uit. Ik zit alles aan de linkerkant, ja. Alles aan de rechterkant. Ja. Nee. Nou, weer het. Dit is toch een mooi motor ergens, hè? Tjee, wat een ding. Ongelooflijk. Wat is dit voor een BMW? Oh? Toen ze wel van de auto's, maar een dikke motor. Tjee, wat een ding. 1800 cc. Rudder. Niet meer dan een auto, man. Wat een ding, hè? Ongelooflijk, hè? Toen zei reden de Duitsers vroeger ook met de BMW's in de Tweede Wereldoorlog, maar ik zag zo dit soort dingen wat aan, hè. Het is ook een Duitse motor uit. Ja, hallo mevrouw. Hallo mevrouw. Nou, weet ik niet. Waarom dan? Dat mag van mijn moeder hoor, maar ik ben wereldberoemd. Oh ja, wereldberoemd. Hoe heet je YouTube kanaal? De Friese vlogger. Hey, maar ik was eigenlijk op zoek naar 2 Lamborghinis die reden hier langs. Hebben die gezien? Nee. Nee? Wat ben je aan het eten? Hamkaas. Oh, Een kaasding. oké. Lekker? Ja, heerlijk. Ja? Ja? Ja, wat eet jij dan? Ook hetzelfde? Ja, hetzelfde. Oké. Dat is niet heel gezond, hè? We gaan jou zeker opzoeken op YouTube. Ja, eerst opzieken? Ja. Ja, dan praat je ook Fries? Praat ik Fries? Nee. Nee, maar we gaan nog vissen les op school. Oh ja? En ik ben heel slecht. En wat Ja, leer, ik ook. ja, wat leerst dan bij Fries? We hebben het nu over knuppelvrijdag. Wat zeg je nou? Knuppelvreet. Ja, Oh, knuppelvreed. Ja, kneppelvreet. Ja, Ja. knuppelvreet. Hij heeft Hetzelfde. ook kneppelvreet, wat een serieus onderwerp, zei ze. Aha. Ja, nou wat heb je ervan leerd dan? Wat weet je ervan? Wat wist je van kneppelvreet? Ik versta niet zoveel Fries, dus ik heb eigenlijk helemaal niks geleerd. Oh, hij is het gewoon even verstehen. Nee. Wat voor zin had het dan? Het enige wat ik weet is dat een politie met een knuppel En, en met een waterkanon. waterspuiten ging Een dik waterkanon zo in één keer. Nou, dat klinkt net heel gezellig per se, maar... Ja, wij laat zien praten maar. natuurlijk tijdens de les. Wat zei je? Ja, Wat zei je? Wij praten lekker tegen Ja, in de les. wij zetten die Oh, je echt had net op. verstehen, want je had erheen praten. Ja, Je versteelt wel Fries, maar je praat gewoon erheen. ja. Oh. Dit is wat. Wat was het nog van je woorden dan? Ja. Er wordt toch niks aan? Ik versta echt niks, dat man. is- Ik ook niet. Nee, verzicht het niet? Zo moet ik het toch echt maar net hoor. Nou ja, dan kunnen we verder net praten, helaas. Oké. Nou, succes met je onderzoek naar je kneppelvreet. Ja. Hè? En door de groeten op squallen. Zo. Ja. Hoi. Doei. Goedje, hoi. Ja, nou ja. Ja, ik... Wanneer komt de vlog online? Ah, weet ik niet. Joert. Joert, denk ik. Wat? Joert. Staat niet. Joert. Joert. Ja, Joert. Nee, sorry, Joert. Dus dat ken ik echt geen Fries. Dat is het best. Dat weet nog wat. Hallo meer, hij had Lamborghinis, jongen net. Lamborghinis. Nee. Dan rij je niet in Lamborghinis in België. Oh, ik zit hier meneer die BMW hek. Kijk, dat is die BMW. Ja, dat is BMW. Ja, die. Ja. Prachtig, hè? Wat ding, hè? Maar goed, wie meer komt dit Lamborghinis te doen? Nou, ik ben alweer heel scroos een beetje aan. Ik denk dat het iets om rond te rennen, want dit is natuurlijk, ja... Een Lamborghini is een sportauto. Ik ben met de benenwagen. Dat is natuurlijk niet eerlijk. Hè? Dat is geen eerlijke krachtverhouding, hoe mag ik het zeggen? Dat is geen eerlijke strijd. Dat is meer, denk ik. Dus ja. Nou ja. Dan stek ik maar weer door. Hier. Ja.
Dan ik wil wel weer om naar het Zuiderplein. Daar kan meer kans denk ik om te komen dan dat ik zie er is kranshoor in. Nou, dat wordt het niks. Oh, gewoon een wat polo's joh nog hier. Ja, het eerste wat ik zo weer de oude auto's. Oude brikken. Wat zijn zo, die man heeft er een blikken. Zo. Hij heeft er een toast meneer? Altijd, hè? Ja. En altijd een dupe. Ja. Heel veel toos, Joort. Ja, ik zie het, ja. Die kan nou weer op denk je hoort het net. Nee, je hoort net. Nee, hè? Dat is een verzameling. Oh, dat mag het zo, een putte hij. Ja. Maar denk jij zelfs op of deelst hij dat met je? Ik drink zo jezelf op. Ja, hè? Maar dit is het lekkerste, want dit is dan de Energy Ultra. Denk het al. Ja. Of mag het iets minder voor smaken? Oh. Deze is wat lekkerder en zoeken 250 smaken dus. 250 smaken? Ja. Oh, wat zei ze? Exparische namelijk. Oh, zo, had ik een favoriete smaak dan of dat net? Ja, op dit moment dan kies ik zelf voor deze. Zero. Dit is De Monster Zoeker. Zero Zoeker. Hoe smaakt het nou? Een appel of zo? Wat is dit? Nee, gewoon normaal, maar dan zonder zoeker. Oh, zo. Ja. Ja, ik denk zo. Dit was een beetje vol trouwens. Hè? Ja, dat nou, dat wil je. Hoeveel kilo is dit, joh? Dat weet ik niet, maar staan we tellen. Ja, nee, helemaal maar op. Ik hoor dit tellen. Jongens, man. Nou, succes dan maar. Succes, hè? Dat komt altijd goed. Proost. Ja, bedankt. Oké, goed je. Ja, hoi. Hoi. Hey, ik denk... Past het er wel in? Ja. Oké. Energy drink. Ik drink weinig energy drink. Vroeger had ik het wel eens gewoon natuurlijk, maar... Nee, ja, vroeger dan dronk ik wel eens op stapgang. Reden wodka Red Bull of zo. Hoi. Reden wodka Red Bull. Maar het is zo zwiert natuurlijk. Ik snap dat die man inderdaad zonder zoeken, want... Ja, ze verkeerd begint natuurlijk al die blikken. Ik zie wel heel liters. Ik drink nog wel heel liters, maar dan zit er vaak wel wat doorzien. Hé? Nee. Hey, een rijskwallen, dat me denken. Ik ben les, maar mijn vrouw van de rijskwallen voor het West. Om te praten hoe dat zebrapaard begeleid weer. Wat dan geen zebrapaard is, zo, maar wat dan wel een zebrapaard is. Dat filmpje komt letter online. Dat wordt druk al, ja. 3, 2. En ik ga het zoeken. Ja. Ja, het is wel weg. Huh? Dit jongens, sweatjurk. Ja, we doen een sweatjurk. Ik moet wel echt spontaan. Ik heb ook Zo, nou die klappen er even uit, zo huppakee. Zo. Oh. Ja, ik denk wel telkens van ik door de camera uit, want het is net vol interessant te filmen. Maar ja, waar zal net zeggen dat die Lambo's je dadelijk werk daar rijden. En als je straks de camera uithaalt, dat ik hem zo snel niet omkrijgen kan om ze te filmen. Dus ik mag de camera nog wel omhouden, voor het geval dat. Want ik filmde ze niet eens correct, dan kwamen ze ook voor de tweede keer deel. Die waren ze net zeggen dat ze voor een derde keer deel komen. Hè? Het zou best kennen natuurlijk. Oh, dat vind ik nu wel lastig fietsen. Nou ja, je weet het net hè. Ik weet het net. Dus ik mag een filmpje bedoelen. Dus dan kan je samen daar rijden. Dan wordt je ook net te let wezen. Wat kan saai gebeuren hier? Ja. Zo niks. Die is gefloten. Hey, goeie.
Dreaming out girl, breathe echo, echo, echo. Nee. Niks, geen Lambo's meer. Jammer. Kom maar. De Lambo-tijd is voorbij. Lambo. In Lambo. Stand up. Nee. Het is jouw trekje maart, hè? Ja. Trekje maart, ja. Nou, nog weer. Geen Lambo's. Nou ja, dat weer het dan. Ik ging nog even hopen op een paar Lamborghinis natuurlijk, maar spietig genoeg ben ze net weer omkeerd. Hé, wat zei het? Nee, ik wou Leeuwardenstraat, net een Friese. Ja, zeker, ja. Hallo! Hallo. Oh, ik ben om 10 keer. Zo. Ja, dan is de Fries gevlogen, maar dan is gewoon Leeuwardenstraat hier, maat. Ja, dat is weer, ja, maar ik ken het zo goed Leeuwarden praten. Ja, dan is leren, dan is hier al zo lang in Leeuwarden. Ja, dat is weer, joh, maar ja. Ja, Doe ik het nog. ja, ik ken het wel, maar ik ben import ook, hè. Ja, dat was ik geleerd. Ja, zeker weten, Dus, Oké. Nou, dat is goed, hè. Hey. Ik ga het bezoeken, ik weet het niet. Gewoon leren. Hey, Oké. Hoi, hoi. Hey. Wat ben ik in de boot steken? Hoe gaat dat, man? Dit moet ik een verhaal keren. Maar ja, had je een Lambo spotten, wil mij misschien heel steen. Nou, ik zie het zo hoor. Ik geef er oerstekken. Ik moet dus Leeuwarders praten. Maar ja, dan wil ik wel een beetje de Leeuwarden vloggen. Of zoiets. Die rare R. Die gekke Leeuwarder R moet ik dan leren. Voor mij is nu met me een beetje opgegroeid in Leeuwarden, maar ik wil dat die Leeuwarders praten, maar nee. Doei. Zo.